siang. Goedemiddag. Kami anak-anak Zonderschool, wij van de Zonderschool mau menyampaikan liturgi. We willen yang berasal dari 3:16. Deze week zullen wij sturen. Deze week zullen wij yang dibawakan dalam berbagai bahasa. Dat wij dan uitvoeren in verschillende talen. Yang dibawakan dalam mungkin ada yang kurang tepat seperti yang kita mengerti bahasa daerah, tapi mohon dimaklumi. Misschien zijn de dialecten, de talen die wij eigenlijk niet verstaan, maar dat kunnen wij zo gewoon aannemen dat het over Johannes 3 vers 16 Haleluya. Halleluja. Puji Tuhan saudaraku sekalian, Prijs de Heer, broeders kita en boleh zusters. berjumpa lagi dalam acara ibadah live streaming pada siang hari ini. Welkom ook in deze livestreaming dienst op deze middag. Dan saya percaya kita semua dipenuhi dengan sukacita daripada Tuhan. En ik geloof dat we allen ook vervuld mogen zijn met de blijdschap van de Heer. Dan segala kebaikan Tuhan juga dilimpahkan dalam setiap kehidupan kita semua. En dat de Heer steeds ook al zijn goedheid in ons leven geeft. Mari saudaraku, kita akan mulai ibadah kita. Kom broeders en zusters, laten we met onze dienst gaan Kita beginnen. siapkan hati kita, Wij willen ons hart kita klaarmaken, siapkan pikiran kita onze gedachten klaarmaken, untuk kita datang menghadap kepada Tuhan. zodat we allen tot de Heer mogen komen. Naikkan pujian syukur kepada Tuhan Onze lofprijs en dankzegging tot de Heer willen brengen. untuk merenungkan segala kebaikan Tuhan yang Tuhan sudah berikan di dalam En zo kehidupan ook kita. overdenken al die goedheid van de Heer die Hij steeds geeft in ons leven. Mari kita berdoa saudara. Kom, laten wij samen bidden. Bapak, terima kasih Vader, wij danken buat u siang hari ini. voor deze middag Kami boleh kembali bersama-sama en Tuhan dat wij terug mogen komen dengan samen. umat-Mu di mana saja mereka berada Tezamen met uw volk, waar ze ook mogen untuk zijn. beribadah kepada Tuhan. Omdat wij u willen dienen, Naikkan Heer. pujian dan syukur kepada Omdat Tuhan. wij uw lofprijs en dankzegging Dan kami willen boleh brengen. mendengarkan suara Tuhan lewat taburan firman En dat Tuhan. wij uw stem kunnen horen door het zaaien van uw woord. Mari Tuhan tolong ibadah pada hari ini. Heer, wilt u ons allen helpen met de dienst deze Roh middag. Kudus pimpin Heilige Geest, dari leid ons awal allen. sampai pada Van akhirnya. het begin tot het einde. Semua boleh berjalan dengan tidak kurang satu En dat apapun. alles goed mag verlopen. Dan nama Tuhan En dimuliakan. dat alleen uw naam wordt verheerlijkt. Bapa, terima kasih. Vader, wij danken u. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Kami Jezus sudah Christus berdoa sambil mengucap hebben wij syukur. gebeden in dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Puji Amen. Tuhan. Amen. Prijs de Heer, lieve broeders en zusters. We zijn blij dat wij hier weer kunnen zijn. En dat wij de Heer ook alle lofprijs willen brengen. Haleluya. En aanbidding willen geven. En wij willen het volgende lied gaan zingen. En dat lied zegt tot ons: Heer, omhult mij met uw vleugelen. En dat in de tijden van de stormen, in de tijden wanneer het zo onrustig is, dat ik onder uw vleugelen mag zijn. Dat u mij de kracht geeft, dat u mij de vrede geeft, dat u mij de rust geeft. Want wij weten, wij kunnen niet naar iemand rennen of naar een mens rennen. Wij kunnen alleen naar de Heer rennen, broeders en zusters. Want Hij is degene die ons de rust geeft in ons leven. En ook in deze moeilijke tijden waarin wij nog zitten. Laat de Heer degene zijn die ons de rust wilt geven. Laten we samen dit lied zingen. Dengan sayapmu, naungiku
Bapa Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku. Laten we dit lied zingen. Dat onze ziel de rust mag vinden bij Hem. Jiwaku tenang dalam Kristus. Lihat kuasa-Nya dalam keheningan, di saat badai bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku. Lingkupiku, Laten we nogmaals zingen. lingkupiku dengan sayapmu, naungiku dengan kuasa-Mu. Di saat badai Di bergelora, saat badai bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku. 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 Haleluya. Oh, terima kasih Tuhan Yesus. halleluja. Halleluja. De Heer is met ons, broeders en zusters. Hij is niet ver van ons, Hij is heel dicht bij ons. Om ons heen, niet alleen om ons heen, maar ook in ons leven, in ons hart. En laten we het volgende lied gaan zingen. Dat de Heer ons dicht bij Hem laat houden. Dat we niet ver van Hem moeten gaan, broeders en zusters. Want in deze tijd waarin wij leven, alles om ons heen verandert. Alles om ons heen is onzeker. Alles om ons heen is onrustig. Maar laten wij de rust en de vrede zoeken bij de Heer. Want wij weten dat deze aarde eens tot wankelen wordt gebracht. En wij ervaren dat nu, zoals Gods woord dat zegt, alles zal bewogen worden. Maar laat het onwankelbare, Gods koninkrijk, steeds in ons zijn. Onwankelbaar.
niet te wankelen. Alles zal tot wankelen gebracht worden. Maar dat Gods koninkrijk in ons hart en in ons leven onwankelbaar zijn. Laten we dit lied gaan zingen. Houd mij dicht bij u. Houd mij dicht bij u. Laat me nooit meer gaan. Voor u leg ik mijn leven neer. Verlangen naar uw vriendschap. U alleen bevrijdt. U alleen bevrijdt. Wat ik nodig heb. Uw liefde die mij warmte geeft. Als u mij in uw armen neemt. Leid mij naar uw hart, Heer. Leid mij naar uw hart. Breng mij terug naar u. Laten we het zingen met al ons hart. U bent mijn doel, Heer. U bent mijn doel. U bent mijn hart verlangen. U bent mijn doel. Houd mij heel dicht bij u. Houd mij dicht bij u. Halleluja. Laat me nooit meer gaan. Voor u leg ik mijn leven neer. Verlangen naar uw vriendschap. Amen. Hij weet precies wat wij nodig hebben. Alleen Hij begrijpt ons, broeders en zusters, van binnen en van buiten. wat ik nodig heb. Uw liefde die mij warmte geeft. Als u mij in uw armen neemt. Leid mij naar uw hart. Breng mij terug naar u. U bent mijn doel. U bent mijn hart verlangen. U bent mijn doel. Houd mij heel dicht bij u. Laten we nogmaals zingen. U bent mijn doel. U bent Mijn doel. Er is geen ander doel in ons leven, broeders en zusters. U bent mijn hart verlangen. U bent mijn doel. Houd mij heel dicht bij u. Houd mij heel dicht bij u. Houd mij heel dicht bij u. Benar Tuhan, Het is waar, Heer.
inilah yang menjadi tujuan di dalam kehidupan kami. Dit is ons levensdoel, Heer. Tidak ada yang lain, Tuhan. Er is geen ander of iets voor ons. Engkaulah tujuan hidup kami, U Tuhan. bent werkelijk het doel van ons Dunia tidak levensbestaan. menjanjikan apa-apa Want kepada de wereld kami. kan ons niets meer bieden of Karena kami beloven. melihat sendiri. Want wij zien het nu Saat met ini onze dunia ogen. sedang mengalami kegoncangan. Op dit moment ervaart de wereld een wankeling. Tetapi hanya Engkau yang tak dapat tergoncangkan, Maar Tuhan. u alleen bent degene die onwankelbaar Itulah is, sebabnya Heer. kami mau menaruh iman dan pengharapan En kami daarom willen we ons hoop en ons geloof in hanya u stellen. kepada Tuhan Yesus saja. Alleen in u, Heere Jezus. Batu karang yang teguh, Onze steenrots. tidak tergoyahkan oleh Die apapun standvastig juga. is en niet tot wankelen gebracht kan Terima worden. kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Kami akan mendengarkan firman-Mu. Wij willen nu naar uw woord Dan horen. juga kami akan mengambil bagian dalam perjamuan En wij Tuhan. willen ook deelnemen aan uw heilige avond. Tuhan, Roh Kudus berbicara dalam setiap kehidupan Heer, kami. Heilige Geest, wilt u tot in ieders leven spreken. Buka mata rohani kami. Open onze geestelijke Untuk kami ogen. boleh melihat perkara-perkara besar Zodat wij de grote dingen kunnen yang zien. Tuhan sudah sediakan kepada Wat u kami. voor ons en ieder heeft Sehingga klaargemaakt. kami boleh menjadi anak-anak Tuhan. Zodat wij kinderen van u mogen worden. Umat Tuhan. Uw volk mogen Yang zijn. kokoh. Dat standvastig Yang is. teguh berdiri. Dat standvastig staat. Dan tidak mudah goyah. En niet tot wankelen wordt gebracht. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Di Vader. dalam nama Tuhan In Yesus de naam van Kristus. onze Heer Kami Jezus. siap untuk mendengarkan Zijn wij firman. bereid om naar uw woord te horen. Haleluya. Halleluja. Amin, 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 Amen. amin. Puji Tuhan saudaraku sekalian. Prijs de Heer, lieve broeders en Mari kita zusters. membuka Alkitab kita. Kom, laten wij onze Bijbels openslaan. Untuk kita bisa melihat kebenaran firman Tuhan Zodat pada wij siang kunnen hari zien ini. de waarheid van Gods woord op deze Dan middag. saya memberikan tema firman Allah pada siang hari ini En ik adalah geef u het thema voor deze middag. hidup dalam kerajaan yang tak Is dat tergoncangkan. wij moeten leven in het koninkrijk dat niet tot wankelen wordt gebracht. Sangat penting sekali saudaraku. En het is heel belangrijk voor ons broeders en zusters. Dan kita akan melihat kebenaran firman En Tuhan. wij willen zien de waarheden van Gods woord. Mengapa saudara dan saya harus hidup dalam kerajaan yang tak Waarom tergoncangkan? u en ik moeten leven in het koninkrijk dat niet tot wankelen gebracht kan worden. Karena kalau kita melihat keadaan zaman sekarang ini, Want als wij nu de situatie om ons heen vandaag de dag. saya ingin mengatakan saudaraku, Ik wil dit tot u zeggen. bahwa kita diizinkan Tuhan En dat de Heer dit alles ook toelaat. mengalami dan melihat situasi yang sedang terjadi di dunia kita sekarang En als ini. wij zien en zelf ook mogen ervaren de situatie die er gaande is op vandaag de dag in deze wereld. Yaitu lewat COVID-19 ini. En dat is door de ziekte coronavirus. Dan saya percaya segala sesuatu terjadi bukan secara kebetulan. En ik geloof één ding, dat wat er ook gebeurt om ons heen, dat is niet toevallig. Tetapi ada maksud Tuhan dari semuanya ini. Maar dat God daarmee ook een bedoeling heeft. Met dat alles. Dan zaman atau waktu yang kita lalui saudaraku. En de tijd waarin u en ik vandaag doorheen gaan, broeders en Bukan zusters, semakin lama semakin baik. zal ook niet langer, hoe langer beter worden of Tetapi zijn. semakin lama semakin jahat saudara. Maar het zal hoe langer, hoe erger worden. Baik hal-hal yang terjadi di negeri di Nederland ini. En zo ook wat er vandaag de dag gebeurt in het land Nederland. Maupun apa yang terjadi di luar sana. Maar ook wat er daarbuiten in Nederland gebeurt. Samanya sudah berubah. En de tijd is veranderd Dan inmiddels. tidak akan pernah sama lagi. En het zal nooit meer hetzelfde worden, broeders Dan en saya zusters. melihat saudaraku. En ik kan ook zien, broeders en zusters, Dengan kejadian atau keadaan situasi sekarang ini. met de gebeurtenissen om ons heen, wat er is. Saya melihat dalam kacamata rohani. En zo ook zie ik dat ook door onze geestelijke bril of ogen. Bahwa Tuhan sedang menampi gerejanya.
is dat God bezig is zijn kerk te zuiveren. Karena pada akhir zaman Alkitab berkata, God is bezig ons te zeven, want in de eindtijd, zegt de Tuhan Bijbel, akan melakukan penampian secara besar-besaran zal God eigenlijk een grote sifting of een siften doen in een hele grote, over de hele wereld. atas seluruh kehidupan umat Tuhan. En dat gebeurt ook onder Gods volk, ook over Gods volk. Seperti menampi gandum dari lalang. En zoals men ook het onkruid van de tarwe of van de graan zeeft. Memisahkan kambing dari domba. En zoals ook zal zijn de geiten van de schapen eigenlijk afhouden of scheiden. Mengadakan perbedaan yang jelas. En nu zullen wij straks ook zien dat er groot verschil zal zijn. Antara orang-orang yang hidupnya benar atau kudus dengan orang-orang yang hidupnya cemar. Tussen de mensen die in heiligheid of in reinheid willen leven en de mensen die steeds in onreinheid eigenlijk willen leven. Dan saya melihat penampian atau kegoncangan-kegoncangan ini telah dimulai. En wij zien ook dat deze sifting, over dat het zeven eigenlijk vandaag de dag nu al begonnen is. Dan kita Grote sekarang zeven. ada di dalamnya, En saudara. wij bevinden ons nu in die sifting. Namun Broeders en tidak zusters. lama lagi Maar het duurt niet lang meer. akan lebih meluas Het zal steeds groter zijn of uitgebreider zijn. kepada penyucian gereja. En dat ook de kerk gezuiverd of gereinigd moet worden. Sabit Tuhan telah mulai bergerak. En dat eigenlijk wij eigenlijk gesift worden of gezuiverd worden. Penampian sedang terjadi sekarang. Vandaag de dag wordt men ook gezuiverd, de kerk. Ya, suatu penampian yang besar akan Dat is terjadi een dan sedang grote terjadi sifting. sekarang. Dat is een grote sifting nu, vandaag de dag, gaande ook in de Dan kerk. saya juga mau mengatakan kepada kita semua, En ik wil dit tot u allen zeggen. Tuhan mengizinkan kegoncangan terjadi di mana-mana. De Heer laat het toe eigenlijk dat er zoveel dingen gewankeld of tot wankelen gemaakt wordt overal om ons heen. Maksudnya adalah En de bedoeling daarvan is, Tuhan mencari de Heer wil zoeken. dan Tuhan pasti menemukan En de Heer zal ook zeker vinden orang-orang benar mensen die rechtvaardig worden. yang hidupnya tidak tergoncangkan. En dat hun leven niet tot wankelen is gebracht door al die dingen om ons heen. Persis apa yang dikatakan oleh surat Ibrani pasal yang ke-12. En dat staat ook precies beschreven in de brief van Hebreeën, hoofdstuk 12. Ayat yang ke-26 sampai ayat yang ke-28 berkata demikian. En daar staat ook geschreven vers 26 tot en met 28. Ibrani 12 ayat 26 sampai 28. Waktu itu Hebreeën suaranya 12. menggoncangkan bumi. Hebreeën 12 vers 26. Toen heeft zijn stem de aarde doen wankelen. Tetapi sekarang ia memberikan janji. Maar nu heeft hij een belofte gegeven. Satu kali lagi. Zeggende, nog eenmaal. Nog één keer. Aku akan menggoncangkan. Zal ik niet alleen maar de aarde. Bukan hanya bumi saja. Zal ik niet alleen maar of slechts de aarde. Melainkan langit juga. Maar hier staat duidelijk, maar ook de hemel doen beven. Ungkapan satu kali lagi Die woorden nog eenmaal of nog één keer menunjukkan kepada perubahan pada apa yang dapat digoncangkan. wijst uit naar alle dingen, alles wat om ons heen tot wankelen gemaakt kan worden. Karena ia dijadikan Want supaya tinggal tetap apa yang tidak tergoncangkan. dit is nog eenmaal, en hij doelt op een verandering van de wankele dingen als van iets dat gemaakt of geslapen is, opdat zal blijven wat niet wankel is. Jadi, Dus, karena kita menerima kerajaan yang tidak tergoncangkan, omdat wij daarom, omdat we derhalve een onwankelbaar koninkrijk ontvangen, marilah kita mengucap syukur laten wij daarvoor dan dankbaar zijn. dan beribadah kepada Allah. En hierdoor God dienen
of God vereren. menurut cara yang berkenan kepadanya, En dan staat erbij, op een welbehagelijke wijze aan hem. dengan hormat dan takut. Haleluya. Met eerbied en met ontzag. Halleluja. Hidup dalam kerajaan yang tidak tergoncangkan. Wij leven nu in het koninkrijk dat niet tot wankelen gemaakt kan worden. Saudaraku, Tuhan ingin melihat respons kita. Broeders en zusters, de Heer wil zien naar onze respons, reactie. Dengan segala apa yang terjadi saat De ini. Heer wil zien naar onze reactie, hoe wij reageren op alles wat er nu van de dag gebeurt om ons heen. Bagaimana reaksi kita? Hoe zal onze reactie daarop zijn? Ketika kita melihat apa yang terjadi di tengah-tengah kita saat En ini. wij zien heel veel dingen om ons heen vandaag de dag gebeuren. Ingat, sekali lagi saya mengatakan. En denk daaraan, ik zeg u nogmaals, Kalau semuanya ini terjadi, zoals saudaraku. hier staat, dat al die dingen vandaag de Dan dag om ons itu heen ada di gebeuren. hadapan mata kita. En dat gebeurt ook letterlijk voor onze ogen. Kegoncangan-kegoncangan terjadi di mana-mana. Overal, hier en daar worden dingen tot wankelen gebracht. Sebenarnya kita tahu sebenarnya En eigenlijk moet in feite zo zijn dat wij dit bahwa nu weten. Tuhan punya maksud. Dat met al die dingen, nogmaals, God een bedoeling. Kalau di mana-mana terjadi kegoncangan-kegoncangan. Overal om ons heen nu gebeuren van die dingen die tot wankelen gebracht worden. Kegoncangan di bidang kesehatan. Onder andere tot wankelen in de gezondheid. Kegoncangan di bidang ekonomi. Onder andere wankelen in economisch opzicht. Bahkan itu mempengaruhi, saudaraku, gaya hidup manusia saat En ini. zelfs die twee dingen kan eigenlijk de manier of de levensstijl van elke mens op de aarde veranderen. Sehingga kita mulai digiring untuk masuk dalam situasi yang disebut new normal. En wij worden eigenlijk allemaal in die richting gestuurd dat we allemaal moeten deelnemen aan het normale, nieuw normaal. Suka atau tidak suka, Of wij dat leuk vinden of niet leuk vinden. kita sedang digiring ke situ, saudaraku. Of wij niet mee eens zijn of wel mee eens zijn. We moeten allemaal daaraan deelnemen. Dan kita melihat terjadi kegoncangan-kegoncangan itu. Om ons heen is onrustig. Met andere woorden, er gebeuren dingen wat wij voorheen nog niet meegemaakt hebben. Tetapi sebenarnya, saudaraku, Maar eigenlijk in feite, kalau broeders en hal zusters, ini terjadi, deze dingen gebeuren vandaag de dag. Tuhan sedang mencari. Maar God is bezig Dan niet te zoeken. Tuhan ingin menemukan En God wil juist ook vinden. orang-orang atau umat yang hidupnya teguh atau kuat. Mensen of het volk van God dat standvastig is in hun geloofsleven. Dan tidak tergoncangkan oleh apapun En juga. dat ze niet tot iets of wat dan ook tot wankelen gebracht willen worden. Saya ingat doa daripada Tuhan Yesus. Zo denk ik terug aan het gebed van onze Heer Jezus. Dia meminta kepada Bapa di sorga. En hij heeft ook gebeden aan de hemelse Vader. Supaya Bapa di sorga melindungi umatnya. Dat de hemelse Vader het volk zal willen beschermen. Daripada segala yang jahat. Voor al het kwade. Jadi kita lihat doa kita aja kalau kita berdoa kepada Bapa, Bapa dengar, saudara. En zo wij ervaren dat wanneer wij een Vader om iets bidden, hij verhoort ons. Apalagi doa daripada Tuhan Yesus. Wat meer van zijn Zoon, de Heer Dia Jezus. minta supaya Bapa melindungi umatnya, anak-anaknya dari hal-hal yang jahat. En hij heeft gebeden dat het volk beschermd mag worden, bewaard mag worden voor al het kwade. Maksudnya apa, saudaraku? En waarvoor was dat Maksudnya bewoorden? saat saudara dan saya hidup di dalam Tuhan, En dat is het moment wanneer u en ik in de Heer leven. ada Roh Kudus Dat is dat de Heilige Geest. yang terus menjaga hidup saudara dan De saya. Heilige Geest is er om u en mijn leven te Nah, di beschermen. masa-masa yang sukar ini, En u weet het, wij leven nu in een moeilijke tijd. yang tidak ada kepastian, saudaraku, Waarin niks zeker is of vaststaat. kita dapat berita baik dari firman Maar Tuhan. dat wij toch de goede boodschap van de Heer Hanya mogen ontvangen. orang-orang yang hidup benar di dalam Tuhan. Alleen zij die eigenlijk in gerechtigheid of in de waarheid willen leven. Dia tetap teguh. Die zullen
zullen standvastig Dia blijven tetap staan. kuat Die zullen sterk blijven dan staan. tidak tergoncangkan hidupnya oleh En zij apapun zullen juga. door niets tot wankelen gebracht worden. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Inilah janji Tuhan dalam kehidupan kita. En dit is de belofte van God voor een ieder van ons. Tetapi yang menjadi pertanyaannya saudaraku, Maar de vraag daarbij blijft dan, apa yang saudara dan saya harus lakukan? wat moeten u en ik dan doen of werken? Apa yang harus kita lakukan Wat zullen wij dan moeten doen? di tengah-tengah situasi seperti sekarang ini? Met de situatie waarin wij ons nu bevinden. Tidak ada kepastian, Geen enkele zekerheid. masa-masa yang sukar, Moeilijke tijd. ada kegoncangan di mana-mana, Overal is een onrust. sehingga saudara Onvrede. dan saya tetap bertahan Maar de vraag is nu, u en ik moeten nu volharden. dan Blijven tetap staan. tinggal dalam kerajaan yang tak En dat tergoncangkan. willen we blijven leven in het koninkrijk van God dat onwankelbaar Apa is. yang saudara dan saya harus lakukan? Wat moeten u en ik nu gaan doen? Nah, kita lihat kebenaran firman En wij Tuhan. willen naar de waarheden van Gods woord Sekalipun di mana-mana dunia ini Ook al is er overal om ons heen een chaos. akan bergoncang. Een chaos. Alles tot het wankelen gebracht wordt. Tetapi kalau kita tetap bertahan, Maar saudara, wanneer wij willen volharden, dan broeders en tetap zusters, tinggal di dalam kerajaan yang tak en dat tergoncangkan. wij willen blijven leven in het koninkrijk dat Nah, onwankelbaar apa is. kata firman Tuhan? Wat zegt Gods woord tot ons? Di dalam Yesaya 54 Dat kunnen wij ook vinden in Jesaja hoofdstuk 54 ayat yang ke-10. en vers 10. Di zegt sana ons iets. dikatakan dengan jelas. Daar wordt ons ook duidelijk gemaakt. Sebab biarpun gunung-gunung beranjak, En hier staat het. Want bergen mogen wijken en heuvelen wankelen. dan bukit-bukit bergoyang, En de heuvelen zullen bewegen of wankelen. tetapi kasih setiaku, kata Tuhan, Maar de Heer zegt, maar mijn goede tierenheid tidak akan beranjak padamu. zal van u niet verdwijnen of wijken. Dan perjanjian damaiku En mijn vredesverbond tidak akan bergoyang. zal niet wankelen. Firman Tuhan yang mengasihi engkau. Zal niet bewegen, zegt u ontfermer de Heer. Di ayat yang lain berkata, Er is een ander vers dat zegt, tak berkesudahan kasih setia Tuhan. de getrouwheid, de goedheid van de Heer zal nooit ophouden of stoppen. Tidak habis-habisnya rahmatnya. Onophoudelijk is zijn genade voor ons. Selalu baru setiap pagi. En zijn genade is steeds nieuw voor ons, elke dag, elke morgen. Besar kesetiaanmu Tuhan. Groot is uw getrouwheid, uw trouw aan Saudaraku, ons. apa pesan firman Tuhan? Broeders en zusters, wat is de boodschap van Gods woord Supaya voor saudara ons? dan saya tetap bertahan. Zodat u en ik nu zullen volharden, blijven Sebagai volharden. umat Tuhan yang hidup di dalam kerajaan yang tak tergoncangkan. Wij leven als Gods volk in het koninkrijk dat niet wankelbaar Di is. tengah-tengah dunia yang sedang bergoncang. Te midden van een wereld die beweegt of tot wankelen gebracht wordt. Pesannya adalah En de boodschap daarvan terus memandang kasih setia Tuhan. is dat wij steeds moeten zien of denken aan de goedheid, goede tierenheid van de Heer. Dan memegang segala janji-janji Tuhan. En dat wij steeds zijn beloften voor ons moeten vasthouden. Setiap hari, saudaraku, En dat geldt voor elke dag. lieve kalau broeders en kita zusters. masih hidup dan menjalani hidup En ini wij leven nu nog. En wij gaan nog door het leven heen. dengan tidak kurang satu apapun, En ook zonder gebreken of wat dan itu ook. bukan karena kuat dan gagah kita. Het is niet omdat wij zo goed zijn of zo geweldig zijn. Tetapi ingat semuanya itu karena Maar denk eraan. kasih setia Tuhan. Denk eraan, dat is alleen vanwege de goedheid van de Heer voor ons allen. Yang selalu baru
luar die biasa steeds Tuhan. nieuw is elke dag. Selalu baru, Alkitab berkata De Bijbel zegt selalu dit. baru tiap Elke pagi. dag nieuw is er voor ons. Nah, saat kita memandang kasih setia Tuhan En als we leren te zien of te bekijken Gods goedheid voor ons. dan kita memegang segala janji firman Tuhan, En dat we leren vast te houden wat God heeft beloofd en al zijn beloften. maka Tuhan selalu bersama-sama dengan kita. Dan zal de Heer ook zoals hier staat steeds met ons zijn. Saya Zullen zijn. mengajak kita semua Ik saudaraku. wil u allen aansporen, lieve broeders en Mari kita zusters. lihat keadaan kita masing-masing. Kom, laten we ons leven onderzoeken. Hoe ons leven nu is. Bagaimana kasih setia Tuhan di dalam kehidupan kita masing-masing En dat wij saudaraku. ook mogen zien de goedheid, trouw van God aan ons leven tot op dit moment Karena vandaag. segala sesuatu yang baik Want al die goede dingen datang dari Tuhan. komen alleen van de Heer. Betapa besar pemeliharaan Tuhan di dalam kehidupan kita. Met andere woorden, hoe groot is Gods zorg voor ons? Saat kita bangun pagi, Het moment dat wij op mogen staan. lalu kita in de bisa morgen. menghirup udara segar. En dat wij zuurstof kunnen inademen. Ini adalah bukti kasih setia Tuhan yang terus-menerus diberikan dalam setiap kehidupan Dit kita. is een van de bewijzen dat de Heer nog steeds goed is voor ons allen, voor een ieder van ons. Dan kasih setia Tuhan tidak terbatas, saudaraku. En als we spreken over de goedheid van de Heer, het is niet te begrenzen. Berlaku dalam segala keadaan. En het is nog steeds geldig in elke omstandigheid. Kalau setiap kita menginginkan tinggal di dalam kerajaan yang tak En tergoncangkan, als wij steeds willen blijven leven in het koninkrijk dat onwankelbaar is, pandanglah kasih setia Tuhan. laten wij leren te zien. Ingat selalu akan kasih setia Te Tuhan. zien een goedheid van de Heer, te denken Dan aan de goedheid tetap van de Heer. pegang segala janji-janji firman En wij Tuhan. blijven zijn beloften vasthouden. In Nah, ons saya leven. ingin mengatakan, saudaraku, En ik wil dit tot u zeggen. broeders en hamba-hamba zusters. Tuhan atau pelayan-pelayan Tuhan di dalam Alkitab, Dienaren van de Heer of werkers van de Heer in de Bijbel. di dalam keadaan yang sukar pun, En zelfs ook in de moeilijkste situatie. bahkan di dalam keadaan mereka sedang mengalami kegoncangan di sekitar En mereka, dat zij ook hebben meegemaakt, alles om ons heen, dat hen heen, dat wankelt. tetapi mereka tetap teguh, mereka tetap kokoh, Maar dat saudaraku. wij ook kunnen lezen dat ze standvastig zijn. Mereka tidak tergoncangkan iman En mereka. dat ze volharden in een geloof dat niet wankelbaar is. Kenapa? Karena mereka terus memandang kasih setia Tuhan. Waarom? Omdat zij steeds ook zien de goedheid van de Heer in hun leven. Mereka aan hun tetap leven. percaya dan pegang segala janji-janji firman En dat Tuhan. ze zelf voor hun eigen leven ook de beloften van God blijven vasthouden. Karena firman Tuhan berkata, Want het woord van God zegt, langit bumi akan bergoncang. wij weten het nu. Hemel en de aarde zal straks tot Langit watergebracht bumi worden. akan berlalu. Wij lezen het, de hemel en de aarde zullen straks ook voorbij gaan. Tetapi firman Tuhan, haleluya. Gods woord, Firman Tuhan tinggal tetap sampai selama-lamanya. Gods woord zal tot in de eeuwigheid blijven bestaan. Orang-orang atau pelayan-pelayan Tuhan, hamba-hamba Tuhan En yang dienaren kokoh van de teguh, Heer en mensen die standvastig zijn in hun geloof in God. hidupnya tak tergoncangkan, imannya tetap kuat, Met saudara. andere woorden, hun leven was standvastig in het geloof. Karena mereka memandang kasih setia Tuhan dan memegang janji-janji firman. Was alleen dat zij blijven vasthouden in de beloften van God Saudara, voor hun leven. bisa sebut siapa saja. En wij kunnen zoveel namen eigenlijk opnoemen. Mulai dari Daniel, We kunnen ons voorstellen, Daniel, sekalipun dimasukkan ke dalam kandang singa, al saudara. werd hij in de leeuwenkuil Oh, gegooid. ada kegoncangan, ketakutan yang luar biasa. En om hen heen was eigenlijk dus grote angst. Op dat moment als dat gebeurde. Tetapi karena Daniel memandang kasih setia Tuhan dan janji-janji firman Maar Tuhan, omdat Daniel steeds dacht aan de goedheid, aan de belofte van de Heer voor hem, Daniel tetap teguh, tidak goyah, bleef Daniel standvastig in het geloof. dan niet percaya wankelbaar. Tuhan pasti lindungi. En hij had geloof dat God hem zal beschermen. Dan itu terjadi.
En dat is er daarna ook gebeurd. Sadrak, Mesak, Abednego. Hetzelfde geldt voor Sadrach, Mesach, Demikian Abednego. juga terjadi dalam kehidupan mereka. Zo gebeurde Saudaraku. dat ook voor hun leven, Heer. En hun Mereka leven. dimasukkan ke dalam peleburan api yang En zij dipanaskan werden 7 kali. in de vuuroven gegooid. De Bijbel zegt 7 maal heter dan normaal. Tetapi iman mereka nggak goyah. Maar ondanks dat dat gebeurde, bleef hun geloofsleven standvastig. Mereka tidak menjadi lemah. Zij werden daardoor niet verzwakt. Justru mereka semakin kuat, teguh, tak tergoncangkan. Maar Saudaraku. juist werden zij standvastig, volhardender en ook in geloof. Kenapa? Karena mereka memandang kasih setia Tuhan dan memegang janji-janji firman Waarom? Tuhan. Omdat zij voor hun ogen de goedheid van de Heer zag. En zo ook de beloften van de Heer vasthield. Dan mereka mengalami pertolongan Tuhan. En zo ook zij hebben Gods hulp ervaren. Demikian juga dengan Daud. Hetzelfde geldt ook voor David. Wah, Daud adalah orang yang banyak sekali mengalami kasih setia Tuhan. David was een mens dat ook vele goedheden van de Heer heeft Ketika ervaren, dia meegemaakt. berperang, bertarung melawan Goliat. Hij heeft zoveel strijd gehad, maar ook met Goliath. Tidak seimbang, saudaraku. En als ze zag, de situatie was niet in evenwicht, in Tetapi balans. Daud tidak melihat besarnya Goliat. Maar David zag niet hoe groot die Goliath was. Daud memandang kasih setia Tuhan. Maar David zag de goedheid van de Heer. Dan percaya kepada janji-janji En Tuhan. ook David had geloof in de belofte van God voor hem. Sehingga dengan cara yang ajaib, En dat is het op een wonderbare manier. Daud bisa mengalahkan Goliat yang besar itu. Kon David die grote Goliath verslaan. Daud pernah dikejar-kejar oleh musuh. En David heeft zo vaak meegemaakt achterna gezeten te worden door de vijanden. Bahkan Saul pun hendak membunuh Daud. Maar onder andere ook koning Saul wilde hem doden. Tetapi Daud tidak goyah, Maar saudaraku. nogmaals, David was niet tot wankel Imannya gebracht. tidak menjadi lemah. En hij werd niet zwak in zijn Dia geloof terus daardoor. memandang kasih setia En hij Tuhan. bleef zien naar de goedheid van de Heer. Dan janji-janji Tuhan dalam En hij kehidupannya. bleef vasthouden aan de belofte van God ook voor hem. Sehingga apa yang terjadi? Zodat wat is daarna gebeurd? Daud orang biasa. David een gewone mens. Tetapi dipakai dan diberkati oleh Tuhan untuk menjadi orang yang luar biasa. Maar hij is door de Heere God gebruikt om tot een geweldige persoon te worden. Dia diangkat oleh Tuhan untuk menjadi raja atas Met andere Israel. woorden, hij werd daarna aangesteld door God zelf om tot koning over Israël te mogen Itulah worden. sebabnya Daud berkata kepada En Tuhan, daarom ook David heeft tot de Heere God gezegd: betapa berharganya kasih setiamu Tuhan. hoe groot of hoe waardevol is uw goede tierenheid, uw liefde voor mij. Anak-anak manusia berlindung dalam naungan Dat sayapmu. elke mens onder uw vleugelen mag verschuilen. Saudara, saya mau mengatakan pada siang hari ini En ik wil dit tot u zeggen op deze middag. bahwa broeders en hidup zusters, saudara itu berharga di mata dat Tuhan. uw leven ook waardevol is in Gods Hidup ogen. saudara berharga dan sangat berharga di mata Uw Tuhan. leven is waardevol, maar nog meer zeer waardevol in Gods ogen. Kalau ada persoalan, En wanneer wij met iets zitten, kalau ada tantangan, wanneer wij problemen hebben of kalau tegenstand, mengalami kesulitan, wanneer wij moeilijkheden, saya sebagai hamba Allah mau berkata kepada ik kita als dienaar semua, van de Heer wil dit alleen tot u jangan zeggen. goyah, Wees daardoor niet tot wankelen jangan gebracht. meragukan kuasa En Tuhan, laten we niet twijfelen in Gods kracht. tetapi tetap memandang kasih setia Maar Tuhan blijf steeds zien op de goede tierenheid van de Heer. dan pegang janji firman En Tuhan. houd voor uw leven de beloften van God Ingat vast. saudaraku, kasih setia Tuhan itu selalu baru setiap pagi. Denk hier aan, broeders en zusters. De goedheid van God is steeds nieuw.
Elke dag opnieuw, elke ochtend. in de Bayangkan morgen. kita akan mengalami sesuatu yang baru daripada En Tuhan. dat wij steeds ook nieuwe dingen met de Heer mogen ervaren of meemaken. Dan kalau kita melakukan ini, saudaraku, En wanneer we dat ook willen doen, broeders en saya zusters, percaya ik geloof hierin. saudara dan saya adalah orang-orang pilihan Tuhan U en ik zijn wij zijn allen uitgekozen door God zelf. yang layak untuk masuk sebagai anggota keluarga kerajaan sorga. En dat wij ook mogen behoren als lid wat het koninkrijk van de hemelse Yang koninkrijk. tidak akan tergoncangkan. Haleluya. Hemelse koninkrijk dat straks niet of nooit tot wankelen gebracht mag worden. Jadi mari kita memandang kasih setia Tuhan. Dus laten wij steeds zien op die goede tierenheid, goedheid van de Pegang Heer. janji firman. Voor uw eigen leven, houd de beloften van God vast. Ketika saudara dan saya melihat keadaan di sekitar saudara, U en ik zien dat ook. Die omstandigheden, de situatie verandert steeds onrustig. wordt. kesulitan, kesukaran, Steeds meer moeilijkheden. pergumulan, Steeds meer problemen. Sakit Steeds meer strijd. penyakit. Misschien steeds meer ziekten. jangan goyah. Laten we daardoor niet Tapi wankelen. ingat, pandang kasih setia Tuhan. Maar denk daaraan, ziet steeds naar de goedheid, getrouwheid van de Heer. Pegang janji firman Tuhan. Houd vast de belofte van God voor Ingat, u. Tuhan bukan manusia. Denk hieraan, God is niet een mens. Kalau Tuhan janji, Als God aan ons iets heeft beloofd, pasti janjinya akan digenapi dalam kehidupan kita. zeker Haleluya. zullen zijn beloften in ons waargemaakt of vervuld worden. Halleluja. Dalam 1 Yohanes pasal 4 ayat yang keempat, En wij kunnen verder ook lezen 1 Johannes 4, vers 4. dikatakan di sana, Daar wordt iets gezegd. kamu berasal dari Allah, anak-anakku. Haleluya. Hier staat het duidelijk. Gij zijt of u bent uit God. kinderen. Oh, jelas firman Tuhan berkata, Halleluja. Duidelijk zegt God. kamu berasal dari Allah. Wij zijn afkomstig van God. Dan kamu telah mengalahkan nabi-nabi palsu. Kinderen, en gij hebt of u hebt hen overwonnen, de valse profeten. Sebab, Want, ini yang penting. dit is belangrijk, Sebab want, roh yang ada di dalam kamu een Indonesisch zegt, want de geest die in u is, hij die in u is, lebih besar is vele malen meerder of dari groter roh yang ada di dalam dunia. dan de geest die in de wereld is. Saudaraku, saya mau Broeders en mengingatkan kepada kita Ik wil u semua, doen terugdenken. bagaimana kita bisa hidup di dalam kerajaan yang tak Wij tergoncangkan. zitten met de vraag van hoe kunnen wij dan leven in het koninkrijk dat onwankelbaar is. Di tengah-tengah situasi yang sedang bergoncang saat ini. Nu, vandaag de dag, wordt alles, letterlijk alles tot wankelen gebracht. Ingat, Denk hieraan. Alkitab berkata, De Bijbel zegt dit. roh yang ada di dalam hidup saudara dan saya. De geest die in u en mijn leven aanwezig is. Roh yang daripada Tuhan itu Wij bedoelen de geest van God lebih besar is vele malen groter daripada roh yang ada di dalam dunia ini. dan al de geesten wat er ook is in deze wereld. Artinya apa, saudaraku? En wat betekent deze versen? Roh yang di dalam dunia ini, yang dari dunia De ini, geest die van de wereld afkomstig is, adalah roh ketakutan, is de geest van angst, roh de kekhawatiran, geest van vrees, roh kebimbangan, de geest van twijfels nu. dan banyak roh-roh negatif lagi, En er saudaraku. zoveel negatieve dingen. Itulah roh yang berasal dari dunia ini. En dat is alles wat afkomstig is van deze wereld. Tetapi saya mau katakan kepada saudara, Maar nu wil ik dit tot u zeggen. roh-roh yang dari dunia ini tunduk. Maar zelfs ook al de geesten die in deze wereld zijn, zullen buigen. Tunduk.
zullen buigen. dengan roh Allah yang ada di dalam kehidupan kita. Haleluya. Al die geesten zullen buigen voor de geest van God die in ons leven aanwezig is. Tidak ada Haleluya. ketakutan lagi, saudaraku. Er zal geen angst meer moeten Tidak zijn. ada kekhawatiran lagi. Er zal geen vrees meer moeten zijn. Tidak ada kebimbangan lagi. Er zal ook geen twijfels meer mogelijk zijn. Kenapa? Karena Waarom niet? roh Allah yang ada di dalam kehidupan kita lebih besar. Want het staat hier duidelijk, de geest die van God is in ons is vele malen groter. Lebih hebat Vele malen geweldiger dari roh yang berasal dari dunia ini. dan de geest die van deze wereld is. Nah, karena roh Allah ada di dalam kehidupan kita, En wij weten nu dat de geest van God in ons aanwezig maka is. apapun yang kita alami, Dan is dat ook wat wij ook zullen moeten ervaren. apapun yang kita rasakan, En wat wij ook zullen voelen. Tuhan mengetahuinya semua itu. God weet alles. Dan Tuhan tidak tinggal diam melihat semuanya itu. God is van alles op de hoogte. En hij zal ook niet stil zijn of stil zitten. Dia akan turun tangan. Hij zal zijn hand uitstrekken. Dia turut bekerja En hij zal meewerken. saat terjadi goncangan-goncangan Ook in de tijd dat alles om ons heen tot wankelen gebracht di zal worden. sekitar hidup kita, saudaraku. In onze eigen omgeving ook, broers en Tuhan zusters. tidak tinggal diam. De Heer zal niet stilzitten. Ketika saudara mengalami goncangan-goncangan, En het moment ook dat u zelf meemaakt, ervaart, alles tot wankelen gebracht ketika is. saudara melihat terjadi goncangan-goncangan di sekitar hidup saudara, U ziet om u heen gebeuren dat alles ook tot wankelbaar gemaakt wordt. Tuhan tidak tinggal diam. De Heer God zal niet stil blijven Tetapi zitten. dia turut bekerja. Maar hij zal juist ook hierin Dia meewerken. ikut campur Maar tangan. hij zal juist hierin ook Untuk een apa? bemoeienis willen Untuk hebben. memberikan kekuatan dalam kehidupan Waarvoor? kita. Om ons eerst de kracht te geven dit te doorstaan. Dan untuk menyatakan, sekali lagi, En menyatakan zelfs, nogmaals wil ik dit zeggen, om te zeggen. kuasanya Om te openbaren. dinyatakan di dalam kehidupan kita. En dat zijn kracht zichtbaar moet zijn in ons leven nu. Saudara ingat, Denk waktu eraan, broeders en murid-murid zusters, di dalam perahu toen de discipelen in de boot waren. dan Yesus ada juga di dalam perahu itu. Maar ook Jezus te midden van hen was. Apa yang terjadi? Wat gebeurde er dan? Sekonyong-konyong Alkitab berkata, De Bijbel zegt ook een tekst van, dat was onverwacht gebeurd. tiba-tiba Dit is het. Alles kan onverwacht gebeuren. angin ribut Dat de stormwind kwam. datang dan menghantam perahu itu. En dat de stormwind op de boot afkwam. Ini berbicara tentang kehidupan kita manusia. Dit spreekt ook over ons menselijk leven nu. Bahwa malapetaka, Dat onheil, percobaan, verzoekingen, persoalan, problemen, apapun juga saudaraku, wat maar ook broeders en zusters, bisa setiap saat datang. het kan op elk moment onverwachts komen. Setiap saat bisa datang. Het kan op elk moment eigenlijk onverwachts Tidak komen. menunggu waktu yang baik atau waktu tidak baik. Tidak, Wij saudara. zien het om ons heen gebeuren. Het gebeurt niet op goede tijden of in de slechte tijden of alleen op goede tijden. Nee, broeders en zusters. Tetapi yang membedakan Maar wat wel het verschil maakt antara saudara, tussen u, antara kita sebagai anak-anak tussen Tuhan ons allen als kinderen van God dengan dunia adalah en de wereld, kita punya Yesus. het verschil maakt dat wij Jezus Kita hebben. punya kuasa Het Tuhan. verschil maakt dat wij de kracht van God Kita hebben. memiliki roh Allah Het verschil maakt dat wij de geest van God yang hebben. ada di dalam kehidupan kita. Die er is, die aanwezig is in ons Waktu leven. itu murid-murid
ketakutan, Op dat saudaraku. moment waren ook discipelen bang. Karena Dus, perahu mereka hampir tenggelam. omdat hun boot bijna begon te zinken. Tiba-tiba angin ribut menghantam perahu De itu. boot dreigde te zinken en er was ineens onverwacht een storm. Tetapi puji Tuhan, Maar prijs de Heer. Yesus ada di sana. Jezus was in hun Yesus midden. ada di sana. Jezus was daar ook Dan aanwezig. Alkitab berkata, En de Bijbel zegt Yesus tot ons, berdiri dan menghardik angin. Jezus stond op en bestrafte de wind. Sehingga angin itu Zodat de wind menjadi tenang. rustig werd. Ini En zodat het stil werd. kalau kita hidup dalam kerajaan yang tak tergoncangkan. Dit is het wanneer wij allen willen leven in het koninkrijk dat onwankelbaar is. Roh Allah ada di dalam kita. En dan zal de geest van God ook in ons zijn. Apa yang tidak mungkin bagi manusia, mungkin bagi Tuhan. Dan zal het zo zijn dat alles wat onmogelijk is voor de mens mogelijk wordt gemaakt door God. Tuhan bisa membuat segala sesuatunya menjadi tenang, saudaraku. En de Heer zal maken wat alles wat zo onrustig is in ons leven tot rust komt. Itulah sebabnya firman Allah mengajar kita. En daarom Gods woord leert ons allen. Jangan fokus Laten we ons niet focussen kepada perkara-perkara atau pergumulan-pergumulan yang saudara dan saya sedang hadapi saat op ini. de dingen om ons heen. Niet focussen op de strijd waar u en ik nu mee zitten. Tapi Doe dat niet. fokuslah. Maar richt uw focus. Terus ingat Blijft uw focus zijn kepada janji Tuhan op de beloften van God. yang berkata Die zegt bahwa roh yang ada di dalam kita, dat de geest die in ons is. yaitu roh Allah, Dat wij bedoelen de geest van God. dia tinggal di dalam kita lebih besar Hij die in ons woont is groter dan alles wat om ons heen is. dari setiap pergumulanmu, En ook alles groter dan dari al die setiap strijd. masalahmu, Dan groter dan al dari uw setiap problemen. penyakitmu. Groter dan al uw ziekten. Dia lebih besar. Hij is vele malen groter dan dat alles. Oleh sebab itu, saudaraku, En daarom, broeders en zusters, tetaplah berdiri teguh. blijf volharden, standvastig Apapun staan. goncangan yang terjadi, Wat er nu vandaag de dag tot wankelen is gebracht. Tuhan ada di dalam perahu hidupmu. Maar de Heere God is nog steeds in een levensboot aanwezig. Dia memberikan ketenangan di dalam kehidupan kita. Hij alleen zal ons de echte rust geven. Sehingga kita tetap kuat dan bertahan. Zodat wij steeds krachtig mogen zijn of sterk mogen staan, volharden. Di dalam kerajaan yang tak tergoncangkan. Volharden Haleluya. te leven in het koninkrijk dat niet te wankelen is. Dan ada yang lebih penting lagi, saudara. En er is nog iets wat belangrijker is, broers en Mari saya zusters. mengajak saudara membuka dalam 2 Timotius 3. Kom, laten we allen openslaan in 2 Timotheus hoofdstuk 3. Ayat 16 sampai 17. Vers 16 tot en met vers 17. Ini juga sangat penting. Dit is ook belangrijk voor ons. Selain kita terus memandang kepada kasih setia Tuhan, Naast dat wij ons steeds blijven richten op de goedheid van de Heer. pegang janji firman Tuhan, Naast dat wij de belofte van God vasthouden in ons leven. percaya bahwa roh yang ada di dalam kita lebih besar daripada roh yang dari dunia Te ini. geloven dat de geest van God groter die in ons is, woont. Tetapi yang ketiga, saudaraku, En dan al de geest die in de wereld is. En de derde punt. segala tulisan yang diilhamkan Allah En er staat alles wat geschreven is door de inspiratie van God. memang bermanfaat untuk mengajar, Het is alles nuttig om te leren. untuk menyatakan kesalahan, Om eigenlijk de fouten te onderzoeken. untuk memperbaiki kelakuan, Om ons gedrag te verbeteren. untuk mendidik orang dalam kebenaran. Om ons of de mens op te voeden in de waarheid. Dengan demikian, En door dat te zijn, tiap-tiap manusia kepunyaan Allah. zal Haleluya. elke mens die eigendom is van God. Saudara dan saya adalah miliknya Haleluya. Tuhan. U en ik zijn Gods
eigendom, letterlijk. Dan tiap-tiap orang kepunyaan Allah En diperlengkapi Elke persoon, eigendom van God, zal bekrachtigd worden untuk setiap perbuatan baik. om goede werken te doen. Artinya saudaraku, En wat betekent dit, broers en zusters? jadikan firman Tuhan Maakt of laat toe dat Gods woord sebagai dasar yang kuat di dalam kehidupan kita. het fundament of het sterke fundament wordt in ons leven. Banyak hal yang akan terjadi Vele dingen zullen straks op ons leven afkomen, jika seseorang gebeuren. keluar dari dasar yang kuat ini, yaitu firman Tuhan. Maar wanneer wij als mens afwijken of afdwalen van de basisfundament van wat in het woord staat, Dasar kehidupan orang percaya, het fundament of de basis van elke gelovige, dasar yang kuat, saudaraku, en standvastig of een sterk fundament, adalah firman Tuhan. zal alleen Gods woord zijn. Bangun hidupmu Bouwt uw eigen leven op. di atas dasar yang kuat ini, yaitu firman Tuhan. Bovenop dat vaste fundament, dat is alleen Gods woord. Kenapa saya mengatakan demikian? Waarom wil ik dit tot u zeggen? Jika seseorang tidak membangun dasar hidupnya di atas kebenaran firman Tuhan, Wanneer wij als mens niet willen ons leven bouwen op de waarheid van het fundament van Gods woord, maka tidak ada sukacita dalam kehidupan orang itu. dan zal er ook geen blijdschap in die mens Tidak zijn. ada kebahagiaan dalam kehidupan Dan orang zal itu. ook geen gelukzaligheid Tidak zijn. ada damai sejahtera, Dan zal er saudara. ook geen vrede in ons Kenapa? zijn. Karena jauh dari Tuhan. Omdat wij leven ver van God. Oleh sebab itu, saudara, En daarom, broeders en mari zusters, kom. di dalam menjalani hidup ini, En dit leven dat wij nu nog hebben of leiden, kita tidak goncang. zodat wij niet tot wankelen worden Karena gebracht, kita ada di dalam kerajaan yang tak tergoncangkan. omdat wij ons bevinden in het koninkrijk dat niet te wankelen is. Sebab hidup saudara dan saya Want uw leven en mijn leven dibangun di atas fundamen dasar yang kuat, yaitu firman Tuhan. is gebouwd op een standvastig, sterk fundament, en dat is alleen Gods woord. Lihat apa yang dikatakan oleh firman Tuhan. Lees u zelf maar wat Gods woord zegt. Ada 2 rumah yang dibangun. Er zijn 2 huizen die gebouwd worden. Satu rumah dibangun di atas pasir, Het ene huis gebouwd op zand, tapi satu rumah yang lain dibangun di atas batu. en het andere huis gebouwd op de rotsteen. Kedua-duanya mengalami hujan, banjir, dan angin ribut. En alle 2 huizen maken mee regen, een storm en de overstromingen daarbij. Dan saudara bisa melihat En u kan het zelf wel lezen. rumah yang dibangun di atas pasir hancur sama En wij sekali. kunnen dat ook zien wanneer een huis wordt gebouwd op zand. Alles wordt meegesleurd, weggevaagd, weggeveegd. Tetapi rumah yang dibangun di atas batu karang, Maar het huis dat vaststaat, gebouwd is op de rotsteen. yaitu firman Tuhan, En dat is Gods woord voor biar ons. terjadi goncangan, Al mogen alles om ons heen biar tot wankelen terjadi gebracht worden. banjir, Al mogen er zoveel biar overstromingen terjadi komen. angin ribut, Al mogen straks nog zoveel stormwinden op ons rumah leven itu komen. tetap berdiri. Maar ons huis blijft standvastig staan. Ini yang dikehendaki Tuhan dalam kehidupan kita. En dit is wat God wil van ons Mari leven. kita bangun kehidupan kita Kom, laten wij ons leven bouwen di atas dasar kebenaran firman Tuhan. op het fundament van de waarheid van Gods woord. Apa yang kita lakukan, Wat wij ook zullen doen apa yang kita pikirkan, en wat wij ook mogen denken bahkan apa yang kita katakan, en wat wij ook zullen zeggen. semuanya itu harus dilandaskan atas kebenaran firman Tuhan. Alles moet gebaseerd zijn op het fundament van de waarheid van Gods woord. Sekali Yesus, tetap Yesus. Eens voor Jezus gekozen, wij blijven voor Jezus
kiezen. Sekali menjadi anak Tuhan Yesus, tetap jadi anak Tuhan En we Yesus. zijn eens een kind van Jezus geworden en we blijven een kind van Jezus zijn. Karena kalau kita tinggal di dalam Yesus, Want als haleluya. wij in Jezus willen blijven, Sebelah kiri kanan ada goncangan, tetapi kita tetap tinggal teguh kuat, tak tergoncangkan. straks zal er links en rechts van ons zoveel, alles eigenlijk tot wankelen gebracht worden. Maar als een kind van God zullen wij daarna standvastig blijven staan. Apapun kejadian yang terjadi sekarang ini, saudaraku, En er gebeuren heel veel dingen om ons heen, broeders en zusters. jangan takut. Maar wees niet bang, Karena ada jaminan want daar is een garantie voor saat ons. kita tinggal di dalam Tuhan. Wanneer het moment dat wij in de Heer zijn. Pegang teguh janji Tuhan. Blijf vasthouden de belofte van God voor Pandang uzelf. terus kasih setia Tuhan. En ziet steeds naar de liefde en getrouwheid van de Heer. voor u. Ingat bahwa roh yang ada di dalam kita Vergeet niet dat de geest die in ons is, lebih besar vele malen groter daripada is roh yang berasal dari dunia ini. dan de geest die afkomstig is van deze wereld. Saya percaya Ik geloof kalau daarin di dalam kehidupan kita dat in ons leven, melakukan ketiga hal ini, saudara, wanneer wij deze 3 dingen steeds willen blijven doen, saudara dan saya dat u en ik ditempatkan Tuhan door de Heer worden geplaatst di dalam kerajaan yang tak tergoncangkan. Oh, in het haleluya. koninkrijk. Een koninkrijk dat niet te wankelen Saya is. percaya pasti Ik ada geloof. perbedaan, saudara. Ik geloof dat er straks of Pasti hierna, ada perbedaan. hierna een verschil te zien zal Karena zijn. firman sendiri Zeker. yang mengatakan Want Gods woord zegt dit di ook. hari-hari terakhir ini engkau akan melihat perbedaan. In de laatste dagen, in deze dagen, zal er straks een verschil te Orang zien zijn. benar dan orang fasik. Tussen de rechtvaardige en de goddeloze. Orang yang berharap sungguh kepada Tussen Tuhan. diegenen die een hoop op God hebben Dengan gevestigd. orang yang tidak percaya kepada Tuhan. En degenen die niet hun hoop op God hebben bevestigd, de ongelovigen. Mari saya mengajak saudara. Kom, ik wil u allen aansporen. Kalau engkau saat ini sedang menghadapi pergumulan. Als u nu met strijd zit, of Atau verwikkeld mungkin kau is, sedang dihantui oleh ketakutan. en dat u achterna gezeten wordt steeds door Atau sakit angstgevoelens, penyakit apapun juga. of door ziekten of wat dan ook. Saya mau mengatakan pada siang hari En ik ini. wil dit tot u zeggen Jangan deze middag. fokuskan hidupmu kepada persoalan-persoalan itu. Focus uw leven, richt uw leven niet op dat soort dingen Tapi steeds. mari saudaraku, saya Kom, mengajak broeders en saudara. zusters, Pandang ik wil u Yesus. aansporen, richt uw ogen op Jezus. Pertolongan hanya datang dari Tuhan Want Yesus. de hulp zal alleen van Jezus Saya komen. percaya saudaraku. Ik geloof hierin, broeders en Firman zusters. Tuhan tidak pernah berubah Gods kuasanya. woord, zijn kracht is nooit veranderd. Langit bumi boleh bergoncang. Wij weten het nu, hemel en aarde zullen straks tot Tapi wankelen gebracht firman worden. Tuhan tidak mungkin bergoncang. Maar Gods woord zal onmogelijk Mari. wankelen. Taruh hidupmu. En geef uw leven. Berikan hidupmu kepada Tuhan. Geef uw leven over aan God alleen. Berikan segala sesuatunya. Geef alles wat u heeft. Bebanmu, Ook al uw lasten. persoalanmu, Ook al uw problemen. kegentaranmu. Ook al uw angsten. Berikan itu kepada Tuhan. Geef dat over aan de Heer. Maka dia akan memberikan pertolongan dalam kehidupan. En Hij alleen zal die hulp geven aan Haleluya. u. Tuhan Yesus Haleluya. memberkati. De Heer Jezus zegen. Kita u siapkan allen. hati kita untuk menerima tubuh dan darah Tuhan. En wij willen nu het moment gebruiken om te ontvangen het lichaam en het bloed van de Heer. Tapi sebelum kita mau berdoa terlebih dahulu, Maar saudara. voordat wij dat gaan doen, willen wij eerst samen bidden. Kita siapkan air anggur, kita Wij siapkan willen roti klaarmaken brood en de wijn. di rumah kita masing-masing di hadapan saudara. En u doet dat in uw eigen Dan huis. kita mau berdoa kepada Tuhan. En wij willen nu tot de Heer bidden. Minta berkat Tuhan. We vragen om zijn zegen hierover. Bapa, terima kasih. Vader,
Wij danken Kami u. mengucap syukur buat firman-Mu Wij danken u voor uw woord. yang mengajak kehidupan kami Dat ons steeds stimuleert of untuk aandrijft. kami hidup di dalam kerajaan yang tak tergoncangkan. En dat wij willen leven in het koninkrijk dat niet te wankelen Karena is. dunia ini Want wij weten nu inmiddels dat de wereld, sedang mengalami kegoncangan. dat de wereld om ons heen tot wankelen gebracht Tetapi is. itu tidak terjadi kepada kami anak-anak-Mu Maar het Tuhan. zou niet moeten gebeuren in ons eigen leven als Justru kinderen di van u. tengah-tengah kegoncangan ini, Maar juist te midden van al deze wankele Engkau dingen, mencari u bent bezig te zoeken dan Engkau menemukan en dat u mag vinden. anak-anak-Mu yang hidupnya tak tergoncangkan. Uw kind of uw kinderen waarvan hun levens onwankelbaar vaststaan. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u. Terima Heer kasih buat janji firman-Mu. Jezus. Wij danken u voor al de beloften van uw woord. Sebentar kami akan minum Wij dan willen straks makan daarvan tubuh dan darah eten Tuhan. en drinken van uw lichaam en uw bloed, Heer. Sebelum kami makan dan minum, Voordat wij daarvan eten en drinken, Tuhan berkati. wilt u dat alles Di zegenen. dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. In de naam van de Vader, de Zoon, de Heilige Di Geest. dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Christus. Berkati Tuhan. Zegen dat alles. Berkati Tuhan. Zegen dit alles. Roti Heer. dan air anggur ini. Het brood en de wijn. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Kami Jezus sudah Christus berdoa. hebben wij gebeden. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Saya mengajak saudara mengangkat roti pada tangan kanan saudara melebihi atas kepala. Ik wil u vragen om het brood op te heffen en in uw rechterhand boven uw hoofd. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu, telah aku terima dari Tuhan. Want zelf heb ik bij overlevering van de Heer ontvangen wat ik u weder overgegeven heb. Yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan mengambil roti. Dat de Heer Jezus in de nacht waarin hij werd overgeleverd een brood nam. Dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya. De dankzegging uitsprak, Ia memecah-mecahkannya dan berkata, het brak en zeide, inilah tubuhku dit is mijn lichaam yang diserahkan bagi kamu. voor u. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Doet dit tot mijn gedachtenis. Mari saudara kita makan dengan Broeders en zusters, percaya. laten wij eten in geloof. Dalam nama Tuhan In de Yesus naam van Kristus. onze Heer Jezus Christus. Makanlah. Laten wij samen eten. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer. Terima kasih Tuhan. Kita angkat cawan pada tangan kanan kita melebihi kepala kita. Wij willen de beker in onze rechterhand opheffen boven ons hoofd. Kita hormati darah Tuhan En wij willen eren het bloed van onze yang Heer. sudah tercurah di Golgota. Hij heeft dat gevloeid op Golgotha. Demikian juga ia mengambil cawan sesudah makan lalu berkata, Evenzo ook de beker nadat de maaltijd afgelopen was. En cawan hij ini zeide, adalah perjanjian baru yang dimateraikan oleh darah. Deze beker is het nieuwe verbond in mijn bloed. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Doe dit zo dikwijls gij die drinkt tot mijn gedachtenis. Mari saudara kita minum dengan percaya. Kom broeders en zusters, laten wij drinken in geloof. Dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van onze Heere Jezus Christus. Minumlah. Laten wij samen drinken. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Wij danken u, Kami Heer. mengucap syukur. Wij zeggen u alle dank.
buat janji firman-Mu. voor al de beloften van uw woord. Engkau sekali-kali tidak akan pernah meninggalkan kami. Dat u nooit en te nimmer ons zal verlaten. Tapi Engkau janji Tuhan, Want u hebt beloofd Engkau senantiasa menyertai kami. dat u steeds en altijd met ons zal zijn. Sampai kesudahan zaman. Tot het einde van deze wereld. Terima kasih Bapa di sorga. Wij danken u, Hemelse Vader. Kami percaya Tuhan, Wij geloven, Heer, perlindungan-Mu nyata. dat uw bescherming zichtbaar Kami is. percaya Tuhan, Wij geloven, Heer, pemeliharaanmu nyata. dat uw zorg voor ons ook zichtbaar Kalau is. kami boleh ada sampai saat ini, En wij mogen nog leven tot op dit moment. ini Heer. semua karena kasih setia Tuhan. Dat is alleen vanwege uw trouw, Kasih setiamu uw Tuhan trouw en goedheid voor ons allen. tidak pernah habis. Het zal nooit ophouden. Heer. Tidak pernah habis di Het dalam zal nooit kehidupan kami. verdwijnen uit ons Dan leven. kami akan terus memandangnya Tuhan. En wij willen daarnaar kijken. Terima kasih Bapa. Steeds kijken. Kami Heer. berdoa buat anak-anakmu Wij yang danken u, sakit. Vader. Wij willen bidden voor de kinderen die ziek Di zijn. mana saja mereka berada. Waar ze ook mogen zijn. Oh Tuhan Yesus. Heer, Baik semua yang menyaksikan ibadah live streaming en pada ook, siang het hari geldt ini. ook voor al diegenen die getuigen zijn van de livestream die Mereka yang sakit. Al diegenen die ziek zijn, Di Heer, rumah mereka masing-masing. en in huis zitten, Ataupun di mana saja. of waar ze ook mogen zijn. Tuhan hamba berdoa. Heer, uw dienaar wilt bidden. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Pulihkan dan sembuhkan segala sakit penyakit. Wilt u hen allen herstellen? Wilt u hen ook genezen van alle ziekten? Karena engkau adalah Jehovah Rafa. Want u bent Jehovah Rapha. Tuhan yang menyembuhkan segala sakit U penyakit. bent de geneesheer. U geneest ons. van Kami al onze percaya Tuhan. ziekten. Wij geloven hierin. Saat ini Tuhan. Nu op dit moment. Heer, Mujizat terjadi. dat er ook wonderen mogen Kesembuhan gebeuren. terjadi. Dat er ook genezingen Pemulihan mogen terjadi. plaatsvinden. Dat er ook herstel mogen Dalam plaatsvinden. nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Christus. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Terima Vader. kasih. Wij danken u. Jemaatmu di dalam pekerjaan mereka Voor Tuhan uw volk, tolong. ook in hun werk, Heer. Oh Tuhan Wilt u hen lindungi helpen? Tuhan. Wilt u hen ook bewaren, Heer. Di sekitar kami terjadi kegoncangan-kegoncangan ekonomi. En om ons heen gebeurt dit ook economisch wankelen. Tetapi kami percaya Tuhan pelihara kami. Maar we geloven dat u hier voor ons zorgt. Tuhan tolong setiap pekerjaan-pekerjaan Heer, anak-anakmu. wilt u ook helpen in het werk van al die Tuhan kinderen. berkati mereka. Wilt u hen ook zegenen, Di Heer. tengah-tengah pekerjaan mereka. In hun werk, Heer. Sehingga mereka boleh menyaksikan En dat zij ook steeds getuigen mogen zijn. kebaikan Tuhan di dalam kehidupan Van anak-anakmu. al uw goedheid in het leven van al uw kinderen. Dan kalau mereka boleh ada sampai saat ini, En dat wij er nog steeds mogen zijn vandaag de dag. ini juga karena kasih setia Tuhan di dalam kehidupan Dit mereka. is alleen vanwege uw trouw en uw goedheid voor ons. Terima allen. kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer. Kami juga berdoa buat anak-anakmu yang berulang tahun sepanjang minggu ini Wij bidden ook Tuhan. voor al uw kinderen die jarig zijn of jarig zijn geweest. Tuhan Afgelopen berkati. week. Wilt u hen ook zegenen, Heer. Demikian juga ulang tahun perkawinan anak-anakmu. Ook in een huwelijksjubileum. Tuhan Van de berkati. kinderen. Zegen hen allen. Di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. In de naam van de Vader, de Zoon, de Heilige Dalam Geest. nama Tuhan Yesus In de naam Kristus. van onze Heer Jezus Christus. Terima kasih Bapa Wij danken u, buat Vader, segala kebaikan-Mu. voor al uw goedheid. Di dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Kami sudah berdoa sambil mengucap hebben wij syukur. gebeden in dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin, amin, amin. Puji Tuhan, saudaraku. Prijs de Heer, Sebelum broeders en kita zusters. menutup ibadah live streaming pada Voordat siang wij hari ini, sluiten deze livestream dienst, ada beberapa pengumuman. zijn er een aantal mededelingen. Sebentar, jam 4 sore ada ibadah anak-anak sekolah minggu. Vergeet niet, vanmiddag om 4 uur Ibadah zondagschool, online, ya. dienst online. Jam 4 sore.
om 4 uur in de middag. Dan hari Jumat En de vrijdag ada ibadah Bible study. is er bijbelstudie. Online juga Ook weer online. jam 7 malam. En het begint om 7 uur Ja. 's avonds. Persiapkan kehidupan kita untuk menerima firman Tuhan. En wij willen steeds openstaan voor Gods woord. Dan kita sedang Ons meneruskan leven. surat Paulus untuk jemaat yang ada di En wij Filipi. zijn bezig met de brief van Paulus aan de kerk in Filippi. Lalu di hari Jumat yang sama juga ada ibadah anak-anak muda En online. ook dezelfde vrijdag, aanstaande vrijdag, is er ook weer jongerendienst online. Jam 9 malam. Om 9 uur. Lalu saudaraku nanti En dan, broeders en zusters, besok en dan misschien was deze week, ya atau minggu ini kita deze week akan mengirim lewat WhatsApp zullen wij u, voor de kerk in ya, Nijmegen. untuk gereja di Nijmegen. En Ya. we spreken nu over de kerk in Nijmegen, Mengen- dat wij deze week een WhatsApp bericht willen sturen Ya, naar u. mengenai protokol. En dat gaat eigenlijk voornamelijk om het protocol, Ya, aturan-aturan protokol de regels eigenlijk. nanti kalau kita masuk di dalam gereja di mana kita akan beribadah. En ja, er is al eigenlijk een verzoek ingediend eigenlijk. En dat is om weer een dienst te mogen hebben in het gebouw, kerkgebouw. Maar daaraan zijn wel regels Ya, verbonden. tapi kita hanya mengirim karena WhatsApp, jadi hanya mengirim garis-garis besarnya saja ya. Wij zullen u hierover ook berichten. Maar de grote hoofdlijnen willen wij dus naar u sturen via Tapi WhatsApp. nanti akan kita usahakan supaya ditampilkan juga di live streaming nanti ya. En daar zullen wij ook rekening mee moeten houden. Wij weten niet precies wanneer eigenlijk. Maar dat zullen wij ook bij elke livestreamdienst laten zien. Wat de regels zijn. Puji Tuhan ya. Prijs de Heer. Juga di live streaming saudara bisa lihat rekening gereja kalau saudara tergerak untuk memberikan En wij zullen ook menyumbang atau mendanai untuk pekerjaan Tuhan. En wij hebben ook eigenlijk nu dus in de uitzending ook, wanneer u het gevoel of eigenlijk aangedreven wordt om te steunen Gods werk, dan is daar op dat scherm dat rekeningnummer om Gods werk te steunen. Tuhan Yesus memberkati saudara. En de Heer Jezus zegen u. Puji nama Tuhan. Kita akan Prijs de tutup naam van ibadah de Heer. kita pada Wij siang hari willen de ini. dienst sluiten op deze middag. Mari kita berdoa kepada Kom, Tuhan. laten wij samen bidden. Terima kasih Bapa Wij danken u, Vader, buat ibadah pada siang hari ini. voor de dienst van vandaag. Kami percaya Tuhan, Wij geloven, Heer, penyertaan-Mu senantiasa di dalam setiap kehidupan kami dat anak-anak-Mu. u steeds met uw kinderen meegaat in elk leven. Di mana saja anak-anak-Mu Waar berada, uw kinderen ook mogen zijn. kami membutuhkan Tuhan. Wij hebben u nodig. Kami perlu Tuhan Wij hebben u nodig memimpin kehidupan om kami. ons leven te leiden. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Vader. Saudaraku, sekarang Broeders en zusters, waktunya nu is de tijd. terimalah berkat dari Allah Bapa. Ontvang de zegen van de hemelse Cinta Vader. kasih daripada Tuhan Yesus Kristus. En in de liefde van onze Heer Jezus Dan Christus. persekutuan Allah Roh Kudus En gemeenschap door zijn heilige geest. menyertai saudara dan saya. Die is met u en met mij. Mulai hari ini, Vanaf deze dag besok, en bahkan morgen sampai Maranatha, tot Maranatha. Tuhan Yesus datang De kembali. Heere Jezus terugkomt. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus, naam van onze Heer Jezus kami Christus sudah berdoa. hebben wij gebeden. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Tuhan Yesus memberkati. De Heere zegent u allen.